Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de bewoners van de BES-eilanden vandaag naar de stembus mogen. Die stembussen die zijn vanochtend om 7:30 ochtends geopend op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En daar kunnen alle bewoners stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen in Nederland. Op Bonaire zijn er 7 stemlokalen, op Saba 2 en op Sint-Eustatius 1. Iedereen die 18 jaar of ouder is, op de eilanden woont en de Nederlandse nationaliteit heeft, mag stemmen. Zoals bekend zijn sinds 2010 de eilanden bijzondere Nederlandse gemeenten en daarom mogen ze voor de 5e keer stemmen meedoen aan de Tweede Kamerverkiezingen. Maar de opkomst is de afgelopen jaren niet hoog geweest. Zo kwam het in 2023 op Bonaire op iets meer dan 23% van de kiesgerechtigden. Saba ruim 26%, maar op Sint-Eustatius stemde maar 17,7%. Op dat eiland heeft de overheid ook vandaag een waarschuwing gegeven dat verkopen van stemmen niet is toegestaan. Iedereen mag stemmen, maar verkopen, dat is frauduleus. Werknemersbelastingkantoor zitten met veel vragen. Gisteren hebben de werknemers van het belastingkantoor het werk neergelegd. Ze zijn ontevreden over een aantal zaken en ze hebben onder meer gesproken met APVO, vakbondsman Gregory Wilson. En die liet aan de pers weten dat de werknemers het niet kunnen accepteren dat er over hen heel veel wordt gesproken, over de ruzie met minister Silvania en het hoofd van het belastingkantoor en zij van niks op de hoogte worden gehouden. Tegelijkertijd zijn er bij het pas gerenoveerde gebouw veel plekken met schimmel. Er zijn ook verschillende stoelen en dergelijke met schimmel. Daar moet iets aan gedaan worden. En ze zijn het niet eens met de aanwezigheid van Wim Nijdam. Dat is een consultant namens het ministerie van Financiën die werkzaamheden verricht. En daar willen ze ook over praten. De vakbond heeft een verzoek gedaan aan de regering van Curaçao om te overleggen. ADC wint in rechtszaak tegen land. Het Hof van Justitie heeft gisteren bevestigd dat het land Curaçao een bedrag van enkele miljoenen gulden aan ADC moet betalen in verband met de kwestie van de duurtetoeslag en de VUT. Het geschil tussen ADC en de regering van Curaçao sluipt al geruime tijd en naast het Lands Laboratorium zijn er ook andere organisaties naar de rechter gestapt. Het gaat erom dat bij de overgang van de Nederlandse Antillen naar Curaçao de werknemers rechten hebben. En de rechter heeft nu bepaald dat ze ook daadwerkelijk met behoud van recht zijn gebleven. En daarom moet de overheid miljoenen betalen voor de duurtetoeslag en de VUT. Orkaan Melissa zorgt voor vertraging van containers. Ja, we weten allemaal, er zijn hele grote problemen op Jamaica, maar ook op Cuba, andere landen in het Caribisch gebied. Allemaal het gevolg van Melissa, de orkaan die als orkaan 5 het land van Jamaica heeft bereikt. En dat heeft er onder meer toe geleid dat er een grote vertraging is in de aankomst van vrachtschepen. Die komen uit China, maar meestal hebben ze een tussenstop op Jamaica voordat ze verder varen. Maar sinds het afgelopen weekend hebben verschillende vrachtschepen hun aankomst daar al geannuleerd. Ze zullen dus later aankomen. Nu moeten ze een tussenstop maken in andere landen en uiteindelijk komen ze naar Curaçao, maar dat heeft gevolgen. Ze komen later en naar alle waarschijnlijkheid zijn de prijzen van de producten ook hoger omdat extra tussenstops bijkomende kosten met zich meebrengen. Later in de uitzending hebben we meer aandacht voor orkaan Melissa en de gevolgen voor de bevolking van onder meer Jamaica. 18-jarige opgepakt voor schietincident bij Truckee Pang. De politie heeft gisteren een 18-jarige man aangehouden in zijn huis aan de Kaya Shers. Tegelijkertijd vond er ook een controle, een huiszoeking plaats. Daarbij zijn verschillende voorwerpen van belang voor het onderzoek aangetroffen. De man zit voorlopig vast en hij wordt dus verdacht van betrokkenheid bij een schietincident bij een Truckee Pang aan de Kaya Max Henriques op 7 juni van dit jaar. Kurt Belvoort is benoemd tot strategische coördinator AI.
En gisteren was er een kick-off meeting in verband met de benoeming van Belfor. Hij is ook directeur van de Regulatory Authority Curaçao. En hij moet zich bezighouden met een strategie voor kunstmatige intelligentie voor Curaçao. Er is een landsbesluit genomen en Belfor zal de komende tijd zich daar veel mee bezighouden. Gisteren tijdens de bijeenkomst legde hij de nadruk op de afstemming en samenwerking om tot een gezamenlijke strategie te komen. Hij benadrukte dat AI niet kan worden tegengehouden, maar een ontwikkeling is die wel goed in de gaten moet worden gehouden en ook met regels moet kijken wat we er wel en niet mee kunnen. In ieder geval was het een goede bijeenkomst waarbij veel mensen aanwezig waren. Vertegenwoordigers van CTB en Aqualectra gaven ook een presentatie over projecten die zij momenteel uitvoeren binnen het domein van kunstmatige intelligentie. En er was een hoofdspreker, Kanan Drew, een senior onderzoeker op het gebied van recht en kunstmatige intelligentie. En er was ook nog een paneldiscussie. Dan, rapport biedt overzicht geestelijke gezondheidszorg. Dat was er niet eerder, zo'n overzicht over de geestelijke gezondheidszorg op de eilanden. En de Federatie Dutch Caribbean Mental Health heeft de eerste regiobeeld GGZ Caribisch Gebied 2024 gepresenteerd. Het is voor het eerst dat er een gezamenlijk overzicht van de geestelijke gezondheid in het Caribisch deel van het Koninkrijk der Nederlanden ligt. En belangrijke bevindingen zijn dat vorig jaar meer dan 8.400 cliënten zijn behandeld. Meer dan de helft, 56%, is vrouw. 30% is jonger dan 25. En ook 30 is ouder dan 55. En de meest voorkomende diagnoses zijn psychotische stoornissen, zoals schizofrenie. Gevolgd door depressieve stoornissen, neurobiologische ontwikkelingsstoornissen, trauma- en stressgerelateerde stoornissen. En volgens de federatie van de Dutch Caribbean Mental Health toont de analyse aan dat samenwerking haalbaar is en waardevolle inzichten oplevert voor beleid en praktijk. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender boa assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, tur consta na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tur tem solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hadden het er net al over. Op Bonaire, Saba en Statia mogen mensen rechtstreeks stemmen voor de Tweede Kamer. Ook op Curaçao, Aruba en Sint Maarten kunnen mensen stemmen, maar er zijn andere voorwaarden aan verbonden. Mensen moeten minstens 10 jaar in Nederland hebben gewoond en zich van tevoren hebben geregistreerd. Daarna konden ze een briefstembewijs ophalen. En vanaf 22 oktober tot en met vandaag 29 oktober kunnen mensen met hun briefstembewijs stemmen. Het gaat om Nederlanders die in het buitenland wonen. Op die manier worden er regelingen getroffen voor mensen die toch hun stem willen uitbrengen voor de Tweede Kamerverkiezingen. Nou, het is een hele organisatie en zoals gezegd, mensen moesten zich voor 17 september melden. En daarna kon het allemaal goed verlopen. En we spraken erover met Gonneke van den Kieboom,
namens de vertegenwoordiging die de boel goed in de gaten houdt, organiseert, zorgt dat alles goed verloopt op de University of Curaçao, waar mensen konden stemmen. We gingen daar een kijkje nemen en we spraken met haar gisteren, dus dinsdagmiddag, hoe het tot op dat moment verloopt. 29 oktober 2025, verkiezingen in Nederland, Tweede Kamerverkiezingen. Dat is altijd spannend. En hier op Curaçao zijn we natuurlijk ook goed op voorbereid. Als voorzitter van het briefstembureau zijn nu al lang van tevoren begonnen. En mensen kunnen vanaf de 22e al hun briefstem inleveren. Hoe gaat het? Het gaat, we zijn ontzettend verheugd hoe goed het gaat. Je gaf het zelf al net aan, we zijn vroeg begonnen. Dat betekent dat we mensen heel erg kennelijk gemotiveerd hebben om zich aan te melden als briefstemgerechtigde. Mm-hmm. Dat betekent dat het resultaat daarvan is dat we ruim 500 meer briefstemgerechtigden hebben dan dat we in 2023 hadden. Dat betekent dat het totaal is dus ruim 1750 briefstemgerechtigden op ons eiland. Komt dat omdat jullie op tijd begonnen zijn of omdat het zulke spannende verkiezingen zijn? Ik denk zeker dat het komt vanwege de spannende verkiezingen. Maar want als het niet zo spannend was geweest en wij hadden dezelfde aandacht daaraan besteed, dan kan ik me niet voorstellen dat het resultaat even hoog was geweest. Misschien wel ook wel wat verhoogd, maar niet hetzelfde. Het wordt echt ervaren als spannende verkiezingen. Ja. En je zegt het net zelf, meer dan 1700 mensen zijn briefstemgerechtigd. Hoe ging het? Vanaf de 22e konden ze het hier op de universiteit ophalen en inleveren. Hoe liep dat vanaf het begin? Nou, we zijn hier op de 22e geopend als briefstemlocatie. En wat bijzonder daaraan is dat mensen tegelijkertijd dat ze hun briefstembewijs ophalen ook meteen kunnen stemmen. En vanaf het eerste moment hebben we doorlopend stemmers. Zo. Dus dat betekent dat het resultaat daarvan is dat we nu al ruim over de 60% zitten van het aantal stemgerechtigden. Goed zo. En we hebben vandaag nog tot 3 uur is het stembureau open. Dus mijn voorzichtige prognose is dat we wel 70, misschien zelfs wel 72% opkomst mogen verwachten. Het is nu dinsdag, 2 uur geweest. De 29e zijn de verkiezingen. Op Curaçao is er dus veel interesse. Aruba, Sint Maarten, hoe loopt het daar? Op Aruba is er ook meer interesse dan bij de voorgaande verkiezingen. En die loopt eigenlijk een beetje gelijk op met het aantal stemmers wat al geweest is tot nu toe. Mm-hmm. Op Sint Maarten is eigenlijk de populatie kiesgerechtigden is klein gebleven. Mm-hmm. En daar zijn van de kiesgerechtigden zijn inmiddels ook ruim 50% heeft zich gemeld bij het briefstembureau. Dus ook daar binnen die populatie kiesgerechtigden is het animo groot. Goed zo. Ja. En hoeveel mensen hebben de afgelopen dagen contact opgenomen of ze toch nog konden stemmen? Want ze moesten zich natuurlijk voor 17 september al aanmelden. Ja, nou dat zijn er denk ik alles bij elkaar genomen misschien 15. Oh, oké. Er zijn ook wel mensen geweest die kwamen en die zich eigenlijk alleen maar hadden aangemeld ooit voor de Europese parlementsverkiezingen. Oh, ja. En dachten ook voor de Tweede Kamerverkiezingen. Maar de criteria daarvoor zijn net even anders. Ja. Oké, maar het loopt voorspoedig. Het loopt zeer voorspoedig. We hebben het er echt ontzettend druk mee. Goed zo. Want vanwege het feit dat het een briefstembureau is, zijn er allerlei administratieve handelingen die moeten worden gedaan. Waardoor het proces van stemmen eigenlijk best wel ingewikkeld is en dus ook langer duurt dan alleen maar even je brief of je stembewijsje invullen en klaar. Dus het is meer werk. En we vinden het ontzettend leuk. We zijn ook echt zeer verguld met het enthousiasme. En wat ik zelf als heel mooi ervaar, is dat mensen ook echt blij zijn en dat ook uiten dat ze kunnen stemmen in het buitenland. Het is ook belangrijk. Het is ook belangrijk. En dat mensen het doen, is ook alleen maar goed. En laten ze dan weten van dankjewel dat jullie het organiseren. Ja, zeker. Ja, en wat ik ook heel bijzonder vind, is dat we merken, mensen komen elkaar tegen, die kennen elkaar. En dan zijn ze toch een beetje zo nieuwsgierig, zo van nou, wat zou die nou gestemd hebben, of wat zou die nou gestemd hebben. En dan zie je dat ze bij elkaar dat een beetje proberen te toetsen.
Ja, en dat vind ik dan heel leuk om te merken. Want mensen vinden wel echt dat er goed gestemd moet worden. Ja, er moet goed gestemd Ja. worden. Nou, laten we hopen dat er gewoon zoveel mogelijk mensen gaan stemmen. Dat is het belangrijkste. En bedankt voor het organiseren. Ja, dankjewel. De mensen die nog willen stemmen, moeten heel snel zijn. Orkaan Melissa is aan land gekomen op Jamaica gisteren en heeft enorm veel schade aangericht. Het ging aan land als orkaan in de 5e categorie, dat is de zwaarste categorie, en is inmiddels afgezwakt tot categorie 3. Het zal nu Cuba passeren en daarna uiteindelijk naar de Bahamas en Bermuda gaan. En daarna moeten we nog kijken hoe het verder gaat. Maar de schade in Jamaica is enorm. De wind haalde daar snelheden tot bijna 300 km per uur. De parish van St. Elizabeth zou helemaal onder water liggen. En het is volgens verschillende sites de derde in de lijst van sterkste Atlantische orkanen ooit gemeten. 500.000 mensen kwamen in Jamaica zonder stroom te zitten. Ziekenhuizen, woningen, winkels en infrastructuur zijn beschadigd. En de premier van Jamaica, Andrew Holness, heeft Jamaica uitgeroepen tot rampgebied na de doortocht van orkaan Melissa. De prioriteit van de regering is altijd de veiligheid en het welzijn van elke Jamaicaan. De volledige omvang van de schade en het aantal slachtoffers zijn nog onduidelijk. In ieder geval kunnen we al concluderen, dat is nog niet officieel bevestigd, maar de voetbalwedstrijd die zal worden gehouden in Jamaica tegen Curaçao kan niet doorgaan. Het hele openbare leven ligt plat. Wat daarvoor in de plaats komt, dat hebben we tot nu toe nog niet gehoord. Maar in ieder geval zal die wedstrijd daar niet doorgaan. Het heeft heel veel gevolgen voor de hele bevolking van Jamaica. Doden, mensen vermist, huizen zonder stroom. En we zagen op sociale media zelfs dat door de enorme golven op Jamaica haaien door de straten van sommige steden zwemmen. Het is een enorme schok voor het eiland en we houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het andere nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat blijven we doen en dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan bij bent. Ik ben er zeker. In ieder geval, tot ziens.